Het beeld van Monet en Gogne is geschonken door de familie Moermans, die hij om de hoek hun kantoor hebben. En het is rond 1992 gemaakt door Jeff Koortens. Monet en Gogne, dat is de Maastrichtse afkorting voor Monulfus en Gondolfus. De twee Maastrichtse bisschoppen die in de 6e eeuw hebben geleefd. Daarvan is vooral Monulfus heel erg bekend, omdat hier het zogenaamde Magnum Templum heeft gebouwd boven het graf van Sint-Servaas. Magnum Templum, de grote kerk voor de heiligen van de stad. En die kerk die is vooral gepromoot onder de Duitse keizers. En bijvoorbeeld het bekendste Karel de Grote is. En in de legende van Karel de Grote komen die twee heiligen ook voor bij de inwijding van de kerk van de Dom van Auken. Toen zouden er zoveel heilige bisschoppen komen als het jaar 800, want dat was het jaar 800. Alleen toen ze gingen tellen, toen waren er maar 798, ontbraken er 2. Maar dat duurde niet lang, want in de verte klonk geklepper en er kwamen Gonnie en Monnie als geriemselen, wel met alle ornaten van de bisschoppen ongekleed, kwamen dan en die kosten dan het jaartal 800 volmaken. En in Auken is er nog een schoene gievelsteen die daaraan herinnert in de klappergassen. En daar zijn de twee heiligen als geriemselen afgebeeld. Ja, wees Monet, wees gewoon niet, dat weet ik gewoon niet. Maar als ik zo loer, dan denk ik dat degene met het kerkje in de hand, dat Monie is, hè, Monulfus. Want die heeft die kerk voor Sint-Servaas laten bouwen.